doet hij het, of doet hij het niet? Nou, vandaag gaan onze wegen scheiden. Ja. Deb gaat shopaholic zijn vandaag. Die gaat naar Kokusai, denk ik. En naar de markt. Ja. En ik ga met een oud marinier op pad. Ik ga een battle tour met hem doen. Langs de verdedigingslinies van de Japanse leger. In de tijden van de Tweede Wereldoorlog. Dus we zien elkaar wel weer. En dan hoop ik dat we naar de eenpanman gaan. Nou, ik moet opschieten, dus bijna achter je. Dan staat hij al voor de deur. Yes! Nou, aangezien Rob op jungle tour is, neem ik maar even de kans waar even relaxed te gaan shoppen. Heerlijk. Ga ik zo even op shisha jacht. Ben benieuwd. Oh ja, en misschien ook nog een leuke kimono. En in die markt, misschien zie ik nog wel dit keer wel die varkenskop met die zonnebril op. We gaan het zien. Het begint alweer aardig vochtig te worden in de markthal. Maar ik ben nog geslaagd voor een kimono. En alles begint ook weer een beetje open te gaan. Dat is hartstikke leuk, joh. Echt die kleuren. Het is inmiddels zo 11 uur. En ik denk dat ik maar zo'n bakkie ga doen. En daarna weer op zoek naar wat goedkopere shisha's. Shisha. It's the most protected part of the cave. And you got a bunch of rounds laying around back here as well. Yeah, here. A lot of these caves have been dug over pretty good. Zo'n modern cans. Yeah. They're quite tall, or is it because of the debris? The debris. I mean, it would have been big enough to walk through. A cave like this would have been at least 5 feet tall, if not more. Especially if they had an artillery piece, if they had a 75 or a any tank gun in here. Mm-hmm. Yeah. But if this is like a reverse slope, is there like a front? Front exit? Yeah. Not up here. All the caves back here, there's a few that run all the way through, but I've never actually found them up here. The stuff like this is just reverse slope cave positions. From here, if they wanted to do it, because I know there was knee mortars in here, there's also a heavy machine gun in here. This is mostly considered going after the ravine.
Because what will happen is, even if we didn't come around the side, if we'd have fought up over the top of this thing, these guys would have just stayed in here and waited. And once they retreated off the top of the hill, they'd have pulled back into caves like this. And then once the Marines would have passed them, they'd be able to shoot them in the back or shoot them in the valley down below. Okay. But as it was, the Japanese were pretty savvy on what we were going to do. They were good at funneling us into certain areas. And they would have figured that they, on the attack, would have set the element over the top and went up the back of the ridge line. Just about try to outflank it. And they end up fighting in the valley down below. So that's why they got positions like this set up, so they can basically fire into the valley. Alright. And what was this for a room? This one, if you go all the way to the front over here, it cuts right, and it actually exits. Yeah. Oh, that is the axis we saw out front. Yeah, but it was collapsed or something. Yep, it's collapsed right over here. Oh yeah. Yes. Are those ancient bottles or are they all World War? Yeah, some of them are probably newer than World War II. Folks come up here and the bums will steal the stuff and drink. I got a message from my buddy who went back to the States. He's like, fair warning, when you come back to the States, if you walk through Okinawa World War II battlefields, clean your shoes. Huh? He said clean your shoes off before you go on your trip. Make sure you clean them well. They stopped him at LAX because he had residue on his shoes. They picked up residue from explosives on his shoes. Oh? Because he's walking through shit like that. And then when you go to an airplane, they noticed it or something? Yeah. Yeah. Alarm bells. Yeah, he set off some kind of sensor. Thing is, though, that kind of stuff happens to him all the time. Kijk eens, jongens. Ik weet niet of het goed te zien is, maar het barst hier weer heerlijk los. Volgens mij ook wel goed te horen met onweer. Ah, Rob heeft zijn dag wel, zeg. Ai, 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 ai. Ik ben blij dat ik ben gaan shoppen. We zijn er weer uitgeshopt. Maar helemaal goed geslaagd. Leuke kimono. Leuke shisa's. En magneetjes. Nou, toppie. Nou, we zijn een restaurantje op Kokusai Street binnengelopen.
En dit is zo'n restaurant waar je schoenen uit moet doen. En we hebben een Engelse kaart. En als het goed is krijgen we zo een optreden van muziek. Dus kom je er een beetje uit, Deb? Ja. Kijk. Daar is die, hè. Oh. Nou lieverd, jou de eer. Het is een tonijn. Iets met tonijn, toch? Dat proef ik niet. Het is lekker. Ja? En dus smaak je dumpling. Ja, lekker. Wel lekker? En is die een beetje Spicy. Is die een beetje vergelijkbaar met één panman? Nou, die is toch lekkerder. Eén panman is lekkerder, hè? Ja. Echt. We hebben het getroffen met één panman. En wat zeggen we ervan? Ja. De dumplings. Hij is wel lekker. Maar ja, de één panman. Wil maar winnen hoor. Ja, hè? En niet zo'n klein beetje. De één panman is gewoon, die legt mijlen ver voor. Dus daar gaan we morgen dan maar weer heen, toch?